Welkom bij een nieuw avontuur van de Toy Soldier. En vandaag ga ik weer lekker zoeken. Ik heb als eerste vondst een... geen idee wat het is. Ik weet het niet. Bij mijn vorige filmpjes kreeg ik de opmerking CQ vraag van... joh, waarom vertel je niet hoe zo'n ding werkt? Nou, dat zou ik met alle liefde willen doen. Alleen, het zit zo. Ik heb deze nog niet zo lang. Dus ik kan wel... zeggen wat ik doe, maar ik kan nog niet echt zeggen van nou, zo werkt die, dit doet die precies. Als je hier in de eerste balk kijkt, zie je de modus. Gen A, 2 toon, 3 toon, 4 toon, 5 toon, 99 toon, beach, diep en cachet. Nou, ik zoek op dit moment op 4 tonen. Als we dan naar de settings kijken, dan kan je er doorheen scrollen. Gain staat op 87. Discriminatie staat op 10. Notch staat dan automatisch op 11. Notch filter. Toon kan je hier, omdat je 4 tonen hebt gekozen, kan je kiezen welke sectors je wat voor geluid wil geven. Ho, niet te lang wachten. Toon break. Dat zijn dus de 3 verschillende breken. En de ISAT, dat is een soort basistoon. Dan hebben we aan de andere kant frequency. Ik zoek nu op 14. Dit is het volume. Brightness van je achterscherm. Vibratie heb ik uitstaan, want ik kan gewoon horen wat er gebeurt. Tracking. Frequency shift. Je save en je wireless. Dus dit is de van je koptelefoon. Je komt ze nogal eens tegen. Dit is een soort scharnierpunt van een trekbel. Of een onderdeel van een trekbel van de voordeur. En ja, die zijn van rond 1900. En dat klopt wel aardig als je de grootte van deze pijpen ziet. Dus, ik denk een deel van een kazerstandaard. Gok ik zomaar. Een grote vondst. Grote vondst. Nee, leuk. Dat begint goed. Kijk eens, een naaldenkoker. En nog een mooie ook. Gewoon met de deksel er nog op. Superleuk. Ja, hier ben ik blij mee. En voor de mensen die wilden weten hoe... in de 60. Hartstikke leuk. Ja, hier ben ik blij mee. Nou, leuke gesp erbij. Leuke gesp. Ja, toch? Kijk, die imprint. Dat is leuk, hè? Je hebt die zo gezeten, zo. Normaal gesproken laat ik dit soort lepeltjes nooit zien. Want, ja, verrot... en niet heel bijzonder, maar ik vind dit wel weer heel erg leuk met die bloemetjes erop. Dus dat is het dan toch net weer even anders. Leuk. Ik denk een suikerlepel. Ongeveer, zo'n beetje. Nou, zo lang ben ik nog niet bezig en ik had net een zilveren naaldenkoker. En ik heb nu een zilveren vingerhoed. Nou, ik bedoel... ik klaag niet meer vandaag. Al vind ik de hele dag niks meer. Leuk. Ik heb gemerkt. Ja, er ligt hier ontzettend veel troep. Ontzettend veel ijzer. Maar ook heel veel rotrok. Heel veel bijgeluidjes. Heel veel. Dus om hem wat rustiger te krijgen. Ben ik teruggegaan naar DI2. Dus 2 tonen. En heb ik de volume ietsjes zachter gezet. Ik zoek wel op 91 gain, dat wel. Maar ja, het effect is dat hij ietsje rustiger is. En ik denk dat ik qua diepgang, ik wil eventjes... moeilijk te laten zien, maar ik kom tot hier met die gordijnring.
Dus daar boet ik niks op in. Dat wil ik eigenlijk even zeggen. Nou, nog een gespje. Niet heel bijzonder, wel leuk. Nou, bikkeltje. Leuk. Ik denk dat ik al tienvoudig heb verteld wat het bikkelspel was. Maar het is in ieder geval een spelletje van vroeger. En dit is een kleintje. Dit is een redelijk klein bikkeltje. Nou, een soort sierornamentje. Ja, dat is altijd een beetje moeilijk achterhalen waar dat opgezeten hebt. Dat kan een kast zijn, dat kan een klok zijn, dat kan een open haard zijn. Dat kan, nou, de mogelijkheden zijn oneindig. Maar het is in ieder geval een stukje sierbeslag, sierornamentje, sier. Nou, het gaat echt ouderwets lekker vandaag. Dit is een zilver kwartje. 25 cent. 1848, 48 of 49 denk. Maar weer een zilvertje erbij. Dus dat is nummer 3 voor vandaag. Nou. Hè? En dat op de woensdagochtend. Dit zijn altijd wel hele dankbare muntjes. Het zijn, muntjes, hoor mij nou. Dankbare knoopjes van de spoorwegen. Ja, leuk uit, hè? Treintje erop. Hartstikke leuk. I don't wanna wait anymore. I'm tired of looking for answers. Take me someplace where there's music and there's laughter. I don't know if I'm scared of dying, but I'm scared of living too fast, too slow. Regret, remorse, hold on. Oh no, I've got to go. There's no starting over, no new beginnings. Time races on, and you just gotta keep on keeping on. Gotta keep on going, looking straight out on the road. Can't worry about what's. Is dat niet normaal? Ik kan zo wat de Barbie Pang Bang bestellen. Hier, moet kijken. Ik kan zo wat de Barbie Pang Bang bestellen in mijn eigen gat. Maar goed, een voetje. Nou, zo gewonnen, zo geronnen. Daar loopt de rattenvanger. Of de mollenvanger. Of de mollen- en rattenvanger. Dat is maar net hoe je het wil noemen. En daar stond ik even lekker mee te kletsen. En dat land waar hij op loopt, dat mag ik eigenlijk niet zoeken. Maar hij kent die eigenaar heel goed. Dus ik stond lekker met hem te kletsen. En hij zei al, ja, het is een beetje een eigen heimer. Laat hem zijn gang maar gaan. Laat hem maar schuiven. Maar hij vroeg wat ik gevonden had. Ik zei, nou ja, ik had een zilver kwartje gevonden. Dat is wel leuk. Dus hij vond dat ook wel heel erg leuk en heel erg interessant. Ik zei, nou weet je wat, ik doe hem in een kluitje, gooi ik hem naar de overkant, mag jij hem hebben. En hij gaat nou naar voren en hij gaat vertellen hoeveel mollen hij gevangen heeft en hoe het ervoor staat. En dan gaat hij gelijk ook even vertellen dat hij een leuk verhaaltje heeft en dat hij een kwartje heeft gekregen van mij, want ik loop aan deze kant van van de sloot. En zo kom je aan netwerking. Geef eerst wat weg voordat je überhaupt weet of je wat terugkrijgt. Maar dat kwartje, dat maakt voor mij niet zoveel uit. Het vinden van het kwartje vond ik nog veel leuker als hem in mijn eigen vitrine zetten. Ik heb nou in ieder geval de mollen CQ rattenvanger blij gemaakt, want die komt thuis met een zilver kwartje. En wie weet wat de toekomst brengt. Dat is netwerken. Wees aardig voor de mensen om je heen. Geef eens wat weg en het komt vanzelf terug. En dat is nog een stukje zilver. Wat dit is, weet ik niet. Ik weet nou niet of het rond is geweest of vierkant en plat geslagen. Of dat het zo plat hoort. Dus het zou een kokertje of iets kunnen zijn. Maar het kan ook plat kan ook zo zijn dat het plat hoorde. Maar goed. Het is in ieder geval weer een stukje zilver, mooi versierd. Leuk. Leuk, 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 leuk. Meestal laat ik duikjes niet zien omdat ze helemaal kaal zijn. En dan zie je er toch niet zoveel aan. Maar hier is nog wel een redelijk wapen op te zien. Leuk. Weer een leuke duit. Holy, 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 holy. Kijk, dat heb je dus. Je geeft een kwartje weg en je krijgt er een dikke zilveren munt voor terug. Alles wat je weggeeft komt terug.
Woehoe! Dit is echt vet. Ik ga hem niet meer schoonmaken verder. Daar heb ik wel van geleerd. Dat komt thuis wel. Het is in ieder geval een lekkere zilveren plak. Kijk, een leuk gespje. Het is ook weer niet iets heel bijzonders. Maar ik blijf het zeggen, ik vind het zo mooi, hè, die afdrukken de grond. Ik blijf het zeggen, ik vind het zo leuk. En helemaal in mijn element. In mijn eentje. Nou, is ook wel weer een leuke vondst. Dit is een raampen. En daar kon je het raam omhoog schuiven. En dan zaten er in het kozijn zaten allemaal gaten. En dan deed je deze pen in zo'n gat. En dan bleef het raam daarop hangen. Dus dan kon je hem op een kiertje zetten. Of half open of helemaal open. Daar was zo'n raampen voor. Heel simpel, maar effectief. Nou, dan is het wel zo leuk als we een filmpje van de Toy Soldier afsluiten met speelgoed. En dit is een mooi speelgoed karrewieltje. Leuk. Tenminste, mooi. Eer dat hij thuis is, zijn alle spaken eruit. Het is in ieder geval een speelgoedwieltje. En daarmee sluiten we dus deze video van de Toy Soldier af. Dat ik natuurlijk een oordeel over de amfibio verschuldigd ben. Daar is die. En sorry voor de wind. Het is een welgebalanceerde krachtpatser. Die zowel op grote objecten als kleine objecten erg fijn detecteert. Je hebt gewoon de programma's, de instellingen van je programma's en de extra instellingen. Grondbalans, pinpointer en that's all you need. En daar kan je als een soort van puzzel oneindig mee personaliseren. Dus dat is gewoon voor zowel de beginner als voor de expert ontzettend prettig mee te werken. Natuurlijk de comments hieronder met, ja, dat had je met een andere metaaldetector ook kunnen vinden. Het ligt niet aan de metaaldetector, het ligt aan je veld. Je hebt gewoon een goed veld. Ja, dat is waar. Ik heb een goed veld. En ja, het is waar. Je kan met een Garrett 150 ook een heleboel dingen vinden. Maar je moet het eigenlijk een beetje zien als dat je bijvoorbeeld naar Top Gear kijkt. En je ziet dat iemand van Frankrijk naar Kuala Lumpur met een Aston Martin rijdt. Of eentje met een Fiat 500. Ze rijden allebei die afstand. Ze komen allebei aan. En waarschijnlijk is het met de Fiat 500 een stuk goedkoper. Maar geloof mij, met die Aston Martin rijdt het een stuk lekkerder zo'n end. En dat is een beetje met metaaldetectors ook zo. Er zijn een heleboel metaaldetectors die gewoon doen wat ze moeten doen. En als het er ligt, ga je het vinden. Waren het niet dat het natuurlijk met een fijne detector leuker zoeken is als met een detector waar je heel veel moeite moet doen, die het wat moeilijker vindt. Dus van A naar B kom je altijd, maar het is met de een gewoon beter als met de ander.